Luts met 48% en Janne Wietske met 52%. En dat betekent dat de lijsttrekker voor de komende verkiezingen Janne Wietske is. Nou ja, wel iets kort, dit wordt een nek-over-nek race. En nou, zij is de gang, maar de meesten hier ik echt wat te kiezen. Hè? Maar twee mooie vrouwen en Roel natuurlijk ook als een heel eigen lood. Ik denk dat we een mooie campagne met elkaar hebben. En we gaan nou echt, elke keer gaat nou schouder aan schouder helpen om de grootste partij te worden bij de verkiezingen in maart. Wat verdikken me, hè? Nou ja, dat is toch, ik is zo steeds toch zo van, nou, het wordt waarschijnlijk wel heel erg nek aan nek. Als het gewoon jij is, de ene zo van, ik stem op die, want de manier van die politiek bedrogen, dat is niet meer erg gewoon. En dan ben ik op een beetje zo, nou, ik stem net op die, want Janne Wietske, nou, toch gewoon goed. Ik wist natuurlijk van tevoren dat die bij de vrouwen bekender binnen, dat die dieper ik in de afdelingspolitiek zitten. Dus dat ik wat dat betreft net maar de sterkste papieren beginnen zo. En ja, dan is het uiteindelijk aan de kiezer natuurlijk van welke route dat ze nemen. We zijn frank en vrij, wij mogen het Ook al in de botcampagne via terug de kandidaten, het tal leden dat stemd had is teleurstellend. Van de 3000 stemgerechtigde leden had maar 34% een stem uitgebracht. Zie je op het draaien, ik heb mijn verwachting weer, dat zijn nou rond de 45-50%. Het is jeldig, maar ik hier hopen dat het percentage wat hoger wezen zou. Omdat ja, de meeste verwachting van leden, hè, de best bewust lid van een partij, dat is dan ook stemt. Dit is van leden, hoor. Ja. Nou, Janne Wietske de Vries de karre van de PvdA in Friesland loopt, zal Lut Jacobi naar alle gedachten van de PvdA in de Tweede Kamer zitten blijven. Als het gewestbestuur of leden nog oors vinden, dan jerk ik het wel. Maar ik zou ook zeggen dat dit interpreteren moest als, ja, dan moest in de Tweede Kamer blijven, Janne Wietske nog een keer en goed met elkaar moedig voorwaarts. Dat is mijn interpretatie.